Hoi! Hallo! Welkom bij een Night Chill React. En Joet kan reageren op onze TikToks op Chill van 2021. Ja jongens, hebben we er zin in? Yes! Yes! Oké, let's go. Let's go! Wat zullen we even Shen? Een TikTok Wat van zullen we zien? mij, van Dai, van It's. Ik vind die van die Disse? zo'n van die dat zo erin ben. Oh, is het net die stuntvideo van die dat zo'n stunt? Ja, hier. Oh, dan wil ik zien dat het zo'n stunt is. Nee, dat is het net. Dit is dat Nee? Shen, nou zit ik in de auto. Oh. Go, go. Doe 50 in letter of zo, weet je? Nee, dit is als trend. Oh! Dan ben ik echt benieuwd naar de eerste video van It's trouwens. Disse. Deze volgens mij. Oh. Oh. Shania, en ik heb een vraag. Shania? Het is weer of net weer. Wat Oh. is het gekste plak met stoot te gast? Oh, in het bos. Dat gezegd, ik dacht van... Oh! Soe Shania in het bos te hebben. Ik leeuw het. De leeuwste, ik geloof het op zich ik wel. In het bos Oh, sto, is dat in het weer bos. of net weer? Net weer. Oh. Oh. Woord samen mooi. Gijs. Oh, Oké, Daniel. Gijs, wat Oh. is de gekste plak waar sto ooit herzoend? Ik denk in een zwembad. Zwembad is heel logisch op zich. Zwembad? Zwembad, ja, dat is wel ongemakkelijk. Wel ongemakkelijk. Maar ik denk het hoor. Ja, Dooshout is een zwembad. Is Zwembad. het weer? Ja. Is het weer? Ja! Sure. Oké, wat nou? Wat is leuk. Oh, geheimen. Oh, deze steen op privé. Oh, deze is op privé. Oh, zo privé. Oh, nooit door. Oké. Oh, hij is oké, zo'n dramen. Oh, Wat is dit? Dit is iets van het dramen. hij is zo'n dramen. Hij is zo'n dramen. Wat is dit voor video? Het is uit te lezen. It's, kom er eens even bij. Hey It's, hij is iets uit te lezen. Vertel. Wat is deze video? Oh ja. aan het dramen. Dan ben je gewoon aan het dramen en Hij zit op privé. volgens mij Ja. is dit net iets Ian. Er is nog Ian. Wat is die in? Dit is behind the scenes materiaal, want ik heb een gegeven moment een TikTok maken van MC hè. Zit er nog hier op nul? Deze hè. Wanneer die man bij Jippels op tafel zet. En dat was natuurlijk net, dus dan is draven. En dus dat hij... Oh. Als je opletten. Nee. Dacht ik gewoon, ik zet hem op privé. Ik wou net dat iemand dat had zien, maar ja, dat is nou te laat, want nou zit iedereen in het. Dankzij Jim. Super mooie hoek om die zelf uit te filmen wanneer ze draaft. Van Ja, mij. ik word... Het is Sven zijn idee, net die van mij. Note die het van It's om te reageren op mijn TikTok. Op die van Dai, oké. Ja, doei. Oh. Shit, dit is die trend van... Ik kom in deze shit van guys. Shit. Al die band, yeah. Hey. Al die bands zijn blij. Was ik de allereerste video Shin die ik ooit op Chill heb Ja. geüpload. Ik weet daar net niet eens welke meer, welke dat Ik ben meer. al heel... Volgens mij wie dat deze. Echt? Oh, ja. Oh, die ja. Van Grace. Ja. He is my neighbor. Nur Sultan to react by. It's paining my assholes. I get a window from a glass. He must get a window from a glass. I get a step. He must Zij houden een tour. I get a clock radio. He cannot afford. Great succes. Ik ben wel trots op Dai, dus dit is die. Ik ben influencer on Hij is die echt dat goed, hier. man. Ja, Echt goed. er gaat niks boven Groningen. Ik hoor die reactie. Er gaat niks boven Groningen. Groningen beste provincie. Groningen gang. Volgens mij waren Grace best wel boos op mij. De heeft een Dat- ruzie veroorzaakt. Ja, waarschijnlijk wel. Hij is daar echt iets van Grace upload? Ja. Oh, welke wie dat dan? Ja, die wie ik net zag geliefd volgens mij. Nee, die. Die, oh. Ja, maar de vlaggen. Oh. Ik doe het. Ik, joh. Oh, weet je welke ik echt heel leuk vond? Shit, my Bubs. Shit, het is Bubsy! Hij staat veel zin in. Hij denkt echt weer een dostig. Ja. Als je dit is een mooie kriest. Clip. Is een mooie kriest. En dan komen wij, ja. Nee. Ja. We zijn gewoon overal net zoals de clipjes die. Ja. Dit is heel koud, best waarschijnlijk. Oh ja. Alles voor chill.
Oh, dit is gewoon Jere. Die wie cool. Die weer cool. Oh. Ik ja, vind het zo deze. jammer. Feel like somebody's watching me. Oh. Hij is wel Deze heel is vet. cool editen. Ik vind het zo jammer dat deze net een beetje Nee. vuil was gaan. Jongens, Want maak je hem viral. ik en Sven en je zo op moeite instapt. Dat is altijd zo. Dat ik nog de meeste moeite in stap. Er gebeurt niks. Er gebeurt niks mee. Er gebeurt niks maar. Deze? Oh. What he does next? What? You really want to know? What? Are you sure you want to know? Het is wel eng dat er ook donker is en er is een donker zaal. Ja, klopt. Ik krijg al die voetbalfans in de Al die comments. voetbalfans, yeah. En toen kwam Heerenveen. Heerenveen Oh. is een Hij is al die voetbalfans gewoon triggerd. Zo sneu. Volgens mij wie deze ik. Deze ben ik wel van de fan. You're supposed to be on lockdown. Supposed to be Lockdown. Mi. Hij is trouwens mijn corona-uitslag, jongen. Die week gewoon toch. Oh, die weer positief. Het weer heel raar. Ja, maar nou is de vraag, is dit editen? Nee, tuurlijk net. Dit is echt de test. Dit week gewoon, hij wie gewoon zou makken. Dit week gewoon een mislukte test of zo. Of... Het weer gewoon een normale test en dat lijntje ging zit maar samen heen. Dus ik dacht, wat Ja. is dit? Nee, maar jongens, dat weer een grapje. Dat weer net mijn echte test is toch. Ik vind het echt zo mooi. Deze fotoshoot, ik vind hem best wel knap eigenlijk. Maar ik denk dat iedereen naar vet raar het onderzoeken. Ja, van wat me stel mooi vuilende zakken. Ja, Maar ben wel mooie foto's het weer. zijn heel mooie foto's worden. Wauw. Deze vond ik wel leuk van guys. Dat is gewoon Groningen jatten. Joh, nee! Ja, hier zijn we totaal niet blij mee. Oh, Ik moet er deze week heen. Ik zal zien of het nog staat. By the way, wonen we in Friesland. Groningen zit op in. Welkom, schatje. Ik heb het bord gestolen met een vriend. Ander uit mijn klas wou het kapot maken. bliksem, waar is het nou? Ja, waar is het nou? Waar is Oh. het bord dan? Het bord is gestolen door anderen. Oh. Dus het bord is gewoon... Hij is Oh. vet. Ja, is vet. Ze ben gewoon echt een maïer. Ja, ze ben echt Dat een... is een maïer. Oh, ik kan nog wel iemand trouwens. Oh. Die echt yield voor u staan. Oh. En Kaiske trouwens. Deze? Oh. Wat ben hier direct op reageerd? Hoe is het om bij Chill te Tja, werken? heren. Ja, Ja, even video's video's monteren, yes. Papiersteren, ja. Nee, bij mij op livestreams. non-stop Ja! Even cool. Jongens, het is heel leuk om bij Chill te werken hier. Maar... Jongens, dit wie? Bij de TikToks van 2021. Ik hoop dat jullie ze heel leuk vonden. Mij vonden ze wel leuk. Geweldig. Geweldig. Dus jongens, volg eens even op TikTok. Elke toonsdag, weet ik veel. Toontjes, sneu. Dat wie dus. De Louis, video. lekker volg je. Wij gaan lekker terug met TikTok. Yes. Dus, ja. Dit wie de video. Ik hoop dat het leuk vond. Jou even een likey, subscribe en dan share je hem in de volgende video. Later. Doeg!